wat ik onder macht versta is dat ik gewoon echt heel... maar dat heb ik ook gewoon altijd al gehad, zoiets. Dat ik meer over auto's en ik heb thuis ook stickers. Daar gaat het verder niet helemaal om. Ik doe ook veel meer die kant op. Met de jeugd. Hè? Bovendien vind ik het belangrijk voor de mensen dat dat gebeurt. Niet alleen voor mezelf, maar ik spreek dus gewoon dat je daar dan ligt, weet je. En dat moet je maar doen en daar moet je maar mee leven. Dat is zwaar. Maar ook weer dat je denkt van, hé. Als je begrijpt wat ik bedoel, dan gaat dat ook nog wat dieper. Dan denk je daar ook aan, weet je. Dat is de gedachte.